Hoe vaak gebeurt dat? Een misschot en je weet niet waarom. In deze instructie gaan we vertellen precies hoe je kan de boom meer constant slaan. Het komt uit je heup en uit je schouders. Er is een onderzoek dat ze met heel veel golfpro's en amateurs te zien wat het verschil is. Het verschil komt vanuit je heup en schouders. De golfpro hebben makkelijk draai tegen de rechterheup en dan de schouders mooi achterin. Geef de weerstand. Er is een misperceptie van de amateur golfer. Ik moet mijn heup draaien. Gewicht is op links. Er is geen weerstand. Zo je komt fout in de bal. Oh, ik moet meer gewicht op rechts. Zo wat ga je doen? Je gaat niet draaien. Deze is een hele simpele drill. We gaan een alignment stick en een ijzer 6. We gaan eerst checken wat je kan. Het kan zijn dat je bent beperkt in de beweging. Zo, we gaan die alignment stick op. De grond, weer gaat je ijzer 6. Nu je hebt een bepaalde hook. Ik pak mijn tweede alignment stick. Ik ga alleen op mijn rechterbeen staan. Langs mijn heup, we gaan kijken hoe ver je kan draaien. Je kunt zien vrij simpel, ik ben beperkt. Zo, ik moet iets wat anders doen in mijn golfswing. Je kent Francesco Molinari en Jack Nicklaus, beste golfspeler ooit. Hun heeft een klein truc met de linkerhak. Ik ga in mijn setup staan. Mijn hak omhoog. Kijk wat gebeurt. Een hele mooie rotatie vanuit mijn heup. En vanuit daar een veel makkelijker schouderdraai. Ga dat zien met de golfbal. Zo. Eén gedachte, hak mee. Zo, we gaan staan. Goede setup. Hak. Draai. En door. Een hele makkelijke manier om je heup te zien. Beweeg ze goed. As you can see, een alignment stick. Ik heb één op de grond voor mijn referentie en één op mijn heup. The idea is when you make a draai, you can see waar ben ik. Zo, ik ga in de setup en maak mijn swing. Oh, niet heel veel. Ik moet nu meer draai. Ik ga mijn linkerhak omhoog. Ik kan nu zien precies waar ik ben. Zo, vanuit daar een paar keer zien en voelen. En wie heb je dat gedaan? Slaan de bal met dezelfde gedachten. Zo, we gaan van hier. Dat is de draai wat ik wil bereiken. En dan vandaar vertrouwd slaan.